As jy nie kan sien nie, maar tog aan glo, sê die Here. En wanneer jy begin glo, dan sê jy aan het waar. Al het jy nog nie gekry nie, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie Here. Because I trust where I cannot see you. Die mure van Jerusalem word omgegooi, word gedestrooi. Omdat die mure in Jerusalem beskerm, dat die vijanden nie daar kan inkom nie. Maar op een morgen word het destrooi. En hiermee die man van God besluit, ek gaan daar die mure selfs opbou. En vanmorgen besluit in die leven neem, wat gaan u maak om hierdie koninkrijk op te bou? Die Here op ons tot verantwoording, om ek nie te sê, tel op een steen en bou daarop. Maar ons is te geneig om een baksteen te vat en het eergedacht te gooi ons. Maar terwijl die vrou beter om te stenig bring die vrou na die Here toe, na Jesus toe, sê Jesus, hierdie vrou het gesondig. Jesus, hierdie vrou het gesondig, Here. Halleluja, aan mekaar as vrou van die Here, Here. Kyk toch na Anna. Anna wil die hoorie. Slaat vir Anna, Here. Pijnig vir Anna, Here. Want ek kan het nie meer vat nie. In plaas van Here, daar is Anna, Here. Sy is 'n moeilikheid maker, 'n moeilikheid mens, Here. Maar ek wil daar nie vanmorgen kus nie, Here, moet 'n woord nie. Maar ek wil haar vryspreek. En ek wil vra, Here, dat u haar benat met die gees van die Here in die magtige naam van Jesus. Die Bybel sê toe Job begin 'n pad vir sy vyande, toe begin die oorvloed inkom. Ja. En Job se treurige dae was baie beter. Ja. Aan die einde. Kom ons stap na die einde toe, wat die Here ons gee. En die genade kan terwyl ons in sy lewe is. En kom ons spreek ons vyande vry. En ons maak nie meer vyande nie, maar ons maak vriendskap. En ons het vriendskap met die Here, sodat die Here ons kan begin seën. Jou kos kan doen wie leeg te besien. Sê, wie dan met pyne? Wie dan met pyne? Niemand pyne. Dit is te pyn. Laat wie sê te pyn. Amen, ek wil gooi jy moet staan. Dit is nie die oomblik. Dit is 'n oomblik. Die Bybel praat van die oomblik. As jy pyn iewers het, jy kan maar sit, as jy pyn iewers het, ek wil nie oomblik nie, want ek lei maar soos die Here my lei, man. En nie oomblik sê die Here, iewers waar jy pyn het, nou, jy staan moet op een plek, gee net so 3 na links, maak jy dat in of ek, gee net so 3 na links. Met ander woorde, jy sien hier op die plek, waar die pijn was. Halleluja! Is nou die plek waar die pijn verdwijn in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die Bybel sê, as jy glo, so sal dit wees. Nou moet daai bene of wat ook al die pijn is, sê jy, Jesus, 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 en sit die duivelpijn onder jou voete in die magtige naam van Jesus. Come on, church. Come on, church. Come on, church. Say Jesus. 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 En jy voel hoe daar die pijn verdwijn. Jy voel hoe daar die pijn uit jou lichaam uitgaan. Jy voel en dan so smeering in jou binneste, soos die Here dit smeer en die Here dit uithaal. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? Hy pijn verdwijn nou in die naam van Jesus. Kom gee die Here so prys. Jy sal nie by die huis geneesing kry nie. Jy mag alles, jy sal nie by die huis geneesing kry nie. Jy sal in die huis van die Here geneesing kry. Wanneer daar oor jou gespreek word. Amen. Wanneer daar oor jou gespreek word. Ek het knieë gehad
Vrijdag mijn vrouw bij knieën gehad. Dat ik niet behoorlijk kon lopen. Ik was niet bij je dokter. Ik heb opgekeken. En van die Heere dankje gezegd voor die pijn. En van me zei, Heere, nou moet iemand die pijn wegvat. Van die pijn kom je van u af. Misschien wou iemand net voor mij herinneren van die pijn. Herinneren van iets wat ik moet afleggen. Misschien wil iemand net aan mij praten. En ik heb hier aangestapt. Nog, hij zo naar morgen moet knieën. Ik heb gedacht operaties. Ik heb gedacht knievervanging. Ik heb gedacht, dat is zo die dat is nacht, dat is afdienen. Rolstoel toen nog. Ze doet ik maar, toen kom je hier niet morgen. En terwijl ik daar aanstap, raken mij aan. En toen ik zo naar morgen hier uitstap, toen hagel ik uit. En vandaag nog, zonnige pijn. Vandaag nog, komt de jaren terug, vrouw. Toen je weer vertrouwen in de Heer zit. Nou, hier zit je vertrouwen in de Heer, zodat de Heer ons kan zien. Amen. Hij zo, etemet. Dat hij zegt voor die mensen die voerten, die hekken, moet van een zekere hout gemaakt wordt. En hij schrijft een brief aan die carpenter, maak voor mij die hekken besonders, wat het moet in die poorten van Jeruzalem vastgemaakt. En zo schreef die Heer vanmorgen voor ik een uw brieven. Ja? Zo schrijven we ik een uw vanmorgen brieven. Zodat, en voordat hij ons zien, moet ons hier die brieven beantwoord. Want toen die brieven, toen die hekken kwam, toen vonden die hekken man, dat is magnifiek, net recht voor die poorten van Jeruzalem. Nou, als Heer vanmorgen bij ik een uw brief zie. En voor ik en u zeg ik, moet het recht maken. Of het mooi maken. Amen. Om gebruikt te worden bij die poorten van Jeruzalem. Amen. Want u gaat er staan. En we mogen krijgen een schriftje, maak je gereed. Maak je recht, krijg je een orde. Krijg je een orde voor de Heer. Want het is niet dat mij in iemand wat er aangaat niet. Dat is een speciale brief. Wat de Biblia schrijven, als je dit, als die hout wat gebruikt moet worden. Dat is morgen een speciale brief wat aan iedereen schrijft op. Zo moet je jou een orde krijgen voor die Heer, voordat die daar bij jou voorbij komt. Zodat je geschikt is voor die koninkrijk van die Heer. We gaan maar praten van die laatste dagen. En je kan het zien op TV of televisie waar hoort. Maar niemand praat van homzelf niet. Dat is tijd dat ik mezelf beginnen praten. Ik mezelf praat, ik gereerd. Maar als je zegt gereerd, dan moet je doen wat God wil heen. Je moet doen. Zodat God je kan zien. Ik ga een voorbeeld gebruiken tot Felicia. Iemand met die Heer en u de naamchanging gedaan heeft. Van Francis Sabina, Zeti. Amen. Toen raak is het een Felicia. Maar toen raak is stout. Nee. Nee, kom. Ik wil net over u wijs. Toen raak is stout. Toen wat maak je hier? Je bedoel je werk. Die je stout geeft. Als je het niet gaat doen, dan heb je nodig gewerkt. Dat je hoeveel jaar die bank gaat. Kom praten mee. Maar die benaderen jezelf, zei de Heer. Als je zegt er Anna, of zegt er Piet, of zegt er hier iemand je benaderen, die benaderen jezelf. En bij je man geeft iemand anders schuld. En praat met mezelf. Ze kijkt die balk in jouw eigen oor, voor je die splinter in iemand anders oor zit. Dat is correct. Maar toen je besluit, je komt hier naar de Heer toe. Toen kom je, toen ga je weer. Toen kom je, gaat weer. Maar toen maak je besluit. Ik ga de bier met kruid optellen. Amen. En dan ga ik Heer dienen, geest en waarheid. En betekent de Heer op je achtervoet houden. En op je rechte oomblik te voorzien in jouw behoefte.